Lisa Onderbroek. Ga dan naar mijn Instagram. En... 1-1. Pietje gauw, pak. Dat is altijd een goede idee. Dat is wel gauw, goud. Titanenstrijd. Hallo allemaal, leuk dat jullie weer kijken naar een nieuwe video. Vandaag ga ik weer een battle opnemen. Ik sta hier nu op een voetbalveld zoals normaal. En vandaag ga ik een battle opnemen met Frank. Kom maar. Yo! Ja. Wil je misschien kort voorstellen in de camera? Ik ben Frank Lammers, ik ben acteur en trainer van de TOS Actieve Meisjes onder 17. Dat betekent, weet je wat TOS betekent? Nee. Dat betekent tot overwinning streven. Echt? Ja. Oh. En dat hebben ze vrij letterlijk genomen, want de eerste 5 jaar hebben ze denk ik nooit gewonnen. Oh. Maar nu gaat het goed. Gelukkig. We staan de hele tijd bovenaan, maar dan komt corona en dan worden we toch weer geen kampioen. Dat is heel vervelend. Dat is jammer. Ja. Dankjewel. Ik ga vandaag dus een battle doen met Frank. Ik heb zoals altijd 3 onderdelen. Maar eerst wil ik je een vraag stellen als ik mag. Ja, dat mag zeker. Nou, bij mij zit Ajax echt in de familie. Ja. Hoe komt het dat jij zo'n hele erge PSV bent? Ik kom uit Brabant, dus ik kom uit een dorpje vlak naast Eindhoven. En vroeger nam meneer Martens mij altijd mee naar het stadion. Dus daar heb ik onder andere gezien de legendarische 0-0 tegen Real Madrid in de halve finale van de... wat toen nog de Europa Cup 1 heette, de Champions League. Bijvoorbeeld. En, dat was ja, dat was geweldig. En volg je nu ook nog alle wedstrijden? En weet je weer waar sta je in het veld? Linksachter. Ja, kijk, ik hou heel erg van spitsen. Ja. En toen voetbalde daar bijvoorbeeld Romario. Ja, dat ken ik. Ja. Heb je daar wel eens filmpjes van gekeken? Ja. Die heeft altijd tijd over. En ja, dat was fenomenaal om naar te kijken. En volg je dan nu ook nog alle PSV-wedstrijden ondanks corona? Zeker, van de mannen en de vrouwen, ja. Oh, ja. Ja. En vraag 2, wie is jouw voorbeeld als acteur? Ja, dat heb ik niet zo. Nee? Nee. Vind je jezelf gewoon de beste? Nee, ook niet. Maar ik ben daar niet zo mee. Ik kijk eigenlijk alleen maar op tegen voetballers. Oh. En nou, niet tegen acteurs. Wie is dan je favoriet? Ja, Romario was mijn favoriet. En nu zijn er wel een paar hele goeie natuurlijk. Ja, en van deze tijd dan? Ja, ik vond Virgil van Dijk echt heel goed. Het is jammer dat hij geblesseerd is. Ja, even. Mag ik niet zeggen, maar Frenkie de Jong vind ik ook echt een hele goede voetballer. Jammer dat hij van de verkeerde club komt. ja, dat soort types. Ja. Ook een beetje. Ja. Frenkie de Jong is ook gewoon heel goed. Ja, ondanks ja, dat hij van Ajax komt. Ja. Zeker. Maar je weet toch dat PSV vrouwen heel goed bezig is op ja, het moment. Dus wat ga je nou doen als ze jou bellen? Want nu ken je mij en dan kennen ze jou ook. Ja. He? Wat ga je dan doen? Dan zeggen ze, hey, kom lekker bij ons voetballen. Ja. Wat ja? Jij voetbalt nu bij Ajax een beetje. Ja, klopt. Ja. Ik zou liever bij Ajax willen voetballen natuurlijk. Ja, dat moet je nooit hardop zeggen in de kamer. Nee. Oh, dat is ja. Dom. Laat je niet gek maken. Nee. Zover is dat zien we het wel. En ik heb een hele leuke film van je gekeken. Ja? Gerry. Ja, vond je het leuk? Ik heb daar heel hard om gelachen. Oké, goed zo. En ik heb ook een verrassing mee. Ah, mooi. Wat we deze battle aan kunnen doen. Ah, oh kom. Even kijken. Vrees met grote vrezen. Deze. Ik vind het al lang leuk dat je die film heeft gezien. Ik praat het wel vol. Zoek jij rustig door. Ja. Bedenkt ze dat allemaal zelf? Deze is de goed man. Geweldig, ondernemend kind. Ik kan alleen maar trots op zijn. Ik heb onderbroeken meegenomen die we aan kunnen doen. Ja, of op ons hoofd kunnen zetten, dat is misschien beter. Even kijken, de maten. Ik denk dat deze voor mij is. M. Ja, de grootste. XL hier, prima. We hebben ook XXL. Wacht, nee, dat hoeft niet zo. Ik heb maar een heel klein kontje. Kom van altijd voetballen. Even kijken. Oké, dan doen we gewoon zo. Wat een lekker. Ga hem over je broek heen trekken, dat ziet er heel raar uit. Ja, ik doe wel over mijn broek. Oh. Ja, dan doe ik het ook. Als jij het doet, dan doe ik het ook.
Jij schaamt je ook nog eens nergens voor. Nou. Klein beetje. Ik ben wel een beetje gekuit. Mooi. Nou, hierin gaan we ons battle doen. Ja, ik ga mijn jas uitdoen. En nou gaat het beginnen. Serie doen, mijn ouders kijken niet. Ja, zeker mag je hem natuurlijk niet zien. Wel? Zo, telefoon weg. Ja, genoeg klappen. Nee, ik kom straks even. Ik krijg het nu nog koud. Dan gaan we nu onderdeel 1 uitleggen. Oké. Ja. En best of 3. Dus er zijn 3 onderdelen en ieder 2 wint. Oké, ik moet half voor, zeg maar. Ja. Want anders kan hij mijn tactiek zien. Ja. Dit is een. En wie dan als eerst op deze lijn is, heeft gewonnen. Oké, zonder bal, met bal. Met bal. Kijk je, dat hij wel een beetje kan zwaaien zo. Nu is het er hoog. Even oefenen hoor. Ja. Ja? Ja. Dus als je dit gedaan hebt, je mag zelf kiezen of je moet maken of niet. Dus dat je zelf 5 vindt met het parcoursje. Ja. 3, 2, 1, kom. Dat valt nog niet mee. Ja, dan is het wel zo ver af. Oh, het gaat ook voor mij. Ja, jongen. Zo. Ja. Hop, je komt nergens dat je je handen niet mag gebruiken. Dat klopt. Woehoe! 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja! Oh! 1-0 voor jou. Ja. Gesneuveld op het... Niet heel super daar, hè, met de bal. Om een tennisballetje, dat springen ging wel heel goed om. Ja. Jammer, goed zo. Gefeliciteerd. Allee, jammer van het begin. 1-0. Ja. En nu? Maar we hebben nog 2 onderdelen. We gaan het doen. Waarom? Ja. Het tweede onderdeel is dat je vanaf de 16 linksboven en rechtsboven mag schieten. Dat is 1 punt. En als je de lat raakt, is het 2 punten. En wie als eerst 3 punten heeft, heeft gewonnen. Okay. Dat is het. Een onderkant lat door het gat. Kijk, snap je? Gaan we dat meteen afmaken. Ik heb dit gedaan. Ik heb bij PSV meegetraind. Voor de zomer. Ja. Ging ook latje trappen. Moest je ook 3 keer. Ja? En toen had ik er 1. Dat was wie het eerste bij de 3 was. En toen schoot ik. En toen stuitte hij naar beneden. Toen stuitte hij weer omhoog. Nee, nog een keer tegen de lat. Ja? 2-1. Ja. Staat op internet. Maar serieus aan de bak. Grap is geweest. Kon ik ook de lat in 1 keer door het gat, dan heb je gewoon 3 punten natuurlijk. Ja. In 1 keer klaar. Dat ja? Let je op. Komt ie. Oh, dit is gelijk los. 0 punten. Een linkspootje ook nog. Ja. Ja, ja. Dat is 1 punt. 1 punt. Oh, ook 1 punt. Ik ga nu voor de lat, want misschien kan ik dan 2 punten behalen en dan heb ik gewonnen. Dan heb ik gewonnen. Jammer joh. Helemaal niks. Nee ja. Voor mij geldt nu hetzelfde. Kijk, komt hier een latje.
Jammer joh. Twee. Laat me hier niet doen, dat is een kleine snotaap. Doe even voor normaal man. Linksback. Nu moet ik al voor die nat. Nee. Bijna die bovenste lat. Dat dat dan? Hoppa. Ja. Hop. Heb je gewoon in plaats van drie vinger ook nog? Oh, dat is niet goed eigenlijk. Nee, dat is eigenlijk niet. 1-1. Het staat nu 1-1. Dat zeg ik. Ik heb het 4-1 verloren deze challenge. Best dik, hè? Ja. Het duurt ook niet heel lang. Nee, maar. Goed gedaan. Het staat dus nu 1-1. En de laatste challenge is voetvolley. En dat is dan de beslissende challenge. Is dit een beetje arrogantie dat je je veter gewoon los hebt? Of nee, dat gaat volgen. Okay. Met je gouden pakje. Ik kan altijd een goede weer zijn. Goud is dat. Gewoon mooi rood-wit. Lekker. Ah, ja, dat is ook goed. Ja, dat is waar. Oké. Ben je bang voor de bal? Nee. Dat is niet goed hoor. Nee, ik ben niet bang voor de bal. Oh. Ik ga nog een paar vragen stellen. Ja. Wat zijn jouw drie beste voetballers aller tijd van PSV? Van PSV? Romario sowieso. Ja. Ik denk Niles. Ja. En Willy van der Kuijlen. Oké. Willy van der Kuijlen is uit de jaren 70. Ja, ik ken alleen Romario. Luc Niles, ken je niet? Even gaan opzoeken toch op internet. Dat is echt een fenomenale voetballer. En Willy van der Kuijlen, dat is de topscorer aller tijden in de Nederlandse Eredivisie. Die heeft de meeste goals gemaakt van allemaal. En die kon links en rechts het hardste schieten van ooit. Maar maakt ook niet uit links of rechts. Ja. En die heeft ooit een bal echt serieus door het net geschoten. Toen zei de scheidsrechter, is geen goal. En toen ging iedereen, ja maar kijk hier, er zit een gat. Toen, er was nog voor VAR. Oh, heel hard schot. En die kon echt verschrikkelijk hard schieten. Oké. En dan, welke speler van Ajax zou je ooit nog in het PlayStation voetballen? Die nu voetbalt of van altijd? Van nu. Die nu bij Ajax voetbalt. Ja. Die ik wel zou willen hebben. Eens kijken. Wel willen hebben. Waar we nog wat tekort komen. Ja. Toch dan Tadic, maar. Ja, Tadic vind ik wel een hele goede voetballer. Ja. Ik word er wel gelukkig van. En ik heb nog een paar stellingen. Feyenoord of Ajax? Ja, wat bedoel je? Voor wie ben je? Als je na PSV gewoon. Kijk, wij zijn concurrenten, dus het spijt me, maar dan wordt het toch Feyenoord. Oké. En Ferry spelen of Gerry spelen? Gerry. Ik heb ook nog in All-Stars gespeeld, daar heet ik Barry. Oh. En het is allemaal niet echt over nagedacht, het is een beetje toeval. Dus ik kan nog Larry en Terry kan ik doen. En welk vond je het leukste om te spelen of allemaal gewoon? Nou, bij All-Stars in die serie, daar zat ik vroeger in. Ja. Dat was eigenlijk het dichtst in de buurt bij profvoetballen dat ik ooit nog ben gekomen. Want dan kwam je en dan lag je shirtjes klaar. En dan lagen balletjes en dan ging je de hele dag voetballen. En af en toe riep iemand en zei, kom, we moeten een scène opnemen. En dan liep je een beetje mopperend. En toen een beetje liever gewoon door wilde voetballen. Voetbal is het mooiste wat er is. Ja. En... Dat waren ze. Oké. Okay. Dus gaan we nu beginnen? Ja. De regel is met het voetvolley één keer stuiteren. Ja. Je mag hem zo vaak raken als je wilt, zolang je maar niet stuit hebt. Ja. En als hij eroverheen gaat, is hij uit. En je mag ook aannemen, stuiteren en nee, dan nog door. Niet. Dat mag niet. Nee. Hij mag alleen aan het begin één keer stuiteren. Ja. Oké. Okay. We gebruiken dit als buitenlijn ook? Ja. En hoe moet je opschieten? Ja, uit je hand. Gewoon rustig. Ja. Oké. Okay. En tot hoeveel is het? Tot de 5. Okay. Ja. Mooi. Mag jij beginnen? Oké. Okay. Ja?
samen strijden. Hop. Oh! Oh. 1-0. Nou, ik sta 1-0 achter, maar er zijn nog 4 punten gaan, dus ik kan nog alle kanten op. Kom in! Oh, je is helemaal achter geworden. Ja. Oh, wat doe ik? Wat doe ik? Ja, het riet me helemaal af, jongens. 3-0. Kom, rustig. Haal hem uit. Ik ben het maar. Goed. Nee. Oh, 4-0. Dit is een 4-dubbel matchpoint. Keihard. Ik laat mijn kind ook nooit winnen. Dat vind ik niet. Ik heb niet eens een Ajax-shirt aan. Dus ja, daar ga ik niet aan beginnen natuurlijk. Ja, en nu? 1. Is 2 punten verschil eigenlijk? Ja. Oké, komt je? Ik kan rustig een bakje koffie drinken ondertussen. Ja, dat doen we goed. Oh. Ja, wat doen we daarmee? Ik heb 5-0 op mijn oren gekregen. Dat is niet zo goed. Ja, dat is toch... Je bent welkom hoor bij onze club. Echt, wij zijn altijd op zoek naar talent in Eindhoven. Dus we hopen heel erg dat je een beetje verstandiger wordt. En dan mag je nog steeds dit shirt af en toe best aandoen. Dat vinden we helemaal niet erg. Dan kom je gewoon lekker in Eindhoven met dames voetballen. Oké? Ja, nou. 2-1 winst. Ja. Gefeliciteerd. Ik ben trots op mezelf. Goed. Ja. Ik hoop op jou. Ja, super. Ja. Dit was dus de 3 onderdelen. Eerste onderdeel had ik gewonnen met het parcoursje. Tweede ronde had Frank gewonnen. En derde ronde had ook Frank gewonnen. Dus uiteindelijk is het 2-1 geworden. Heel erg gefeliciteerd. En ik heb nog iets voor je. Wacht even. Ik ook iets. Oh, ik moet wat zeggen. Ja, ik had nog wat voor je. Het zit heel slecht verpakt. Maar hij is nieuw. Oké. Okay. Maar ik wil wel dat je hem dan gewoon op school ergens een keer of bij voetbal een keer opdoet. En dan moet je dat in het filmpje stoppen, ja? Oké. Okay. Ik ben benieuwd. Oh, een PC-mondkapje. Ja, ja. Dat is mooi. Heel erg bedankt. Afspraak, hè? Ja, is goed, hè? Ja. Okay. Kijk, die staat ons allemaal gewoon. Prachtig. Ik zie niks, ik zie wit. Is die mooi? Ja. Mooi. En ik heb ook iets voor jou. Wat heerlijk. Ik doe hem even er terug in. Hey. Ik heb een PC-mod. Nou, dat vind ik dan wel heel lief dat jij dan geen Ajax-spullen voor mij hebt gekocht. Dan ga ik voor jou PSV-spullen kopen. Maar ik heb wel nog iets anders. Oké. Dat heeft iets te maken met Ajax. Hier ben ik heel blij mee natuurlijk. Dankjewel. Ja, heerlijk. Je hebt die lekker eigenlijk. Oh, wat lief. Wat goed. Moet je uitslag er nog even bij zitten. Huh? Als jij dat wilt. Ja, ik kan er nu altijd naar kijken en dan aan herinnerd worden dat ik gewonnen heb. Dat kan, ja. En als je dan later in het Nederlands elftal zit, dan kan ik zeggen dat ik jou met 5-0 heb verslagen. Het was 4-0? Oh nee, 5-0. 5-0, 5-0 en 4-1. Oh. Dus ja, ik ben daar heel trots op. Alsjeblieft. Super, dankjewel. En altijd als ik klaar ben met een battle, vraag ik toch diegene om iemand anders uit te dagen waarmee ik kan battelen. Dus niet aan jou de vraag, wie dacht jij uit om met mij te battelen? Ik zou eens gaan kijken met een andere acteur, die heet Yannick van der Velde, ken je die? Nee, niet. Die zat, heb je In Oranje gezien ooit? Ja, volgens mij wel. Ja, dat jongetje dat daarin zat, die is natuurlijk inmiddels veel groter. Die zit nu ook in All-Stars. Die is voor Ajax, maar goed, we hebben allemaal zo onze vergissingen. En die kan echt heel goed voetballen. Oké. Dus dat zou ik proberen. Lijkt me leuk. Wil je misschien uitdagen in de... Yannick. Ja.
Ik heb van de gewonnen, maar jij maakt echt geen schuivenkans. Dus. Dankjewel. Ik wil je nogmaals heel erg bedanken voor de battle. Leuk, en heel leuk. En gefeliciteerd met de overwinning. Dankjewel, heel sportief. Super. Ik vond deze battle heel leuk. En jullie kunnen ook nog wat winnen. Namelijk een gesigneerde onderbroek van Frank. Hey! Hij is wel schoon. Ja, dat ook. Omstaan en anders dan gaat het. Ja. Zo. Ja, wel. Zo. Klaar. Wat staat erop? Van alles. Nou, mooi. Mooi, hè? Ja. Ja. Naast deze leuke winactie is er ook nog een andere winactie. Het is dezelfde winactie. Ja. Je krijgt een shirt en een onderbroek. Ja, je kan en die onderbroek die gooi je dan weg en het shirt dat kan je dan houden. Je kan een shirt naar keuze winnen. Ja. Wil je die winnen met deze onderbroek? Ga dan naar mijn Instagram en kijk naar de post wat je daarvoor moet doen. Nou, mij lijkt het superleuk om de onderbroek van Frank te hebben en een shirt naar keuze. Dus kijk vooral even naar die post. Dus ja, als jullie deze video leuk vonden, vergeet natuurlijk geen blauw duimpje achter te laten en natuurlijk te abonneren. Doei!